Halleluja. Oh, Heer, ik eer u en jullie van hier. Het is voor mij een voorrecht en een boek aan al die voorrechten. Want dan leer ik zo mooi te gaan staan en te gaan praten van die goede Jezus. Oh, Heer, ik eer u, Heer, want u is zo wonderbaar. U is die raadsman, die sterke God, die eeuwige Vader en u is die vrede God. Laat me vanmorgen keren aan die boeken van 1 Korintiërs 3. Die opschrift daarvan is die gelovige gebouw van God. Christus, die fundament van die gebouw. Want ons is medewerkers van God. Die akker van God. Die gebouw van God is julle. Volgens die genade van God wat aan mij gegeven is. Het is soos 'n bekwaamde bouwmeester die fundament gelegd en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fundament leggen as wat daar gelegd is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom. Want die dag zal er aanwijs, omdat het de vuur openbaar gemaakt wordt. En die vuur zal elkeen zijn werk op die proef stellen, hoedanig dat het is. Prijs de naam van de Heer. Het laat mij vanmorgen zo'n moedschap geliefdes. Als ik vanmorgen kijk in die boeken van 1 Korintiërs 3, die opschrift die gelovig is, een gebouw van God. Christus, die fundament van hierdie gebouw. En dan laat het mij vanmorgen dank, geliefdes. Prijs die Heer, ek en u wat ons aangeneem het as ons persoonlijke zaligmaker. Halleluja. Ons kan vanmorgen moed skep, omdat ons vanmorgen hoor. Prijs die Heer, dat ek en u is, prijs die Heer, die gebouw. Ons wat op hierdie fundament bou, prijs die Here, sal moet rekening hou hoe dat ons bou. Prijs die Here, ek dink, halleluja, want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebouw van God is julle. Halleluja, kom ek in die vanmorgen, prijs die Here, kom ons vanmorgen aan sy lewe toe, prijs die Here, kom, en vanmorgen vir onsself afvraag. Halleluja, Here, hou my hand, Here, leid my op die rechte pad, Here, want vanmorgen besef ek, halleluja, dat ek is vanmorgen, as ek prijs die Here Jezus, ek is die gebouw van u. Halleluja, volgens die genade van God, wat aan mij gegeven is, het ek soos 'n bekwaamde bouwmeester die fundament gelegd en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Halleluja, elkeen moet oppas hoe hy daarop bou, want niemand kan 'n ander fundament leggen as wat daar gelegd is nie. Dit is Jesus Christus. Kom bou op hierdie fundament. Prijs die Here, want dit is Jesus Christus, die heilige fundament. Prijs die naam van die Here. Halleluja. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoffels. Halleluja. Ek en u moet vanmorgen rekening hou. Prijs die Here, luister geliefdes. Prijs die Here, luister vanmorgen op vriend en vriendin. Die materialen wat ek en u op hierdie fundament gebruik. Prijs die Here, ons moet oppas dat hierdie materialen die een dag vir ek en u te leerstelling op die laatste dag sal wees van ons levenstyd nie. Dat ons daar die morgen moet, prijs die Here, daar die morgen moet besef. Maar ek het nie rekening gehou dat ek bou nie. Ek het maar net gebou. Prijs die Here, hout, hooi, stopper. Prijs die Here. En as iemand op die fundament bou, hout, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppers, elkeen se werk sal aan die lig kom. Want die dag sal dit aanwys, omdat dit die vuur
openbaar gemaakt wordt. En die vuur zal elkeen zijn werk op die proef stellen. Hoedanig dat het was. Luister geliefdes, hoe vreselijk zal het daar in morgen wees. Als ik daar in morgen aan mijn werk aan mij geopenbaar moet worden. En ik moet daar in morgen moeten beseffen. Prijs die naam van die Heer. Halleluja. Ik heb hier weer aan het gehouden. En die Heer komt wees mij weg. Hij zei, luister o zien, luister o dochter. Ik heb jou nooit gekend. Want jouw werken van ongerechtigheid laat jij niet kwalificeren voor mijn koninkrijk niet. Kom ons prijs die Heer, kom ons vanmorgen zeker na hoe ons bouwen en met wat ons bouwen. Halleluja, zodat ons eendag die koninkrijk van God kan beërven. Luister, o vriend, hij zei, jouw werken zal de vuur aan jou geopenbaar worden. En die vuur zal echt zijn werk op die proef stellen, hoedanig dat het was. Hoe vreselijk is het, vandaar in morgen, halleluja, is de naam van de Heer, der vuur geoordeeld wordt. Daar morgen, halleluja, jouw werken, maak toch zeker, prijs de Heer, op jullie pad van de Heer, op jullie leven van het pad, dat het die ene dag, dat je vuur aan die oor moet gaan kijken. Halleluja. Als je kijkt naar die boeken van prijs de Heer, van Galatiërs 6, 6, 7, Bijbel zegt, God zei, moet niet dwalen, want God laat hem niet bespotten. Dat wat die mens zei, dat zal hij maaien. En zeker dat wat hij gezaaid, dat zal hij een dag moet naar huis. En hoe vreselijk is het daar morgen wanneer Jezus komt. Luister geliefde, luister op vriend en vriendinnen. Zal je daar in horen gereed wezen? Zal je daar in horen van Jezus die rechte antwoord heeft? Daar morgen wanneer hij was zoekt en die wereld komt afleiden. Halleluja, en morgen wanneer ik omhaal, die wat zijn is, alle wat ook gaat kennen, alle wat ook gaan nemen, alle wat ook gaat dienen. Halleluja, die pad is smal, zei in die boeken van Matthäus, prijs die Heer, Matthäus 17, vers 14, die nauwpoort en die smal pad. Halleluja, ik denk die Heer openbaar je nacht. Aan mij die nauwpoort en die smaalpad. En ik moest daar in nacht, moest ik op die smaalpad lopen. Luister geliefde, luister vriend en vriendinnen. En ik moest één voet achter die andere voet moest ik stappen. Want die pad is smaal. En ik kom daar in nacht bij een rots plezieren. Bij een mooie en bij een prachtige rots. En ik ga staan daar in rots. En ik druk met als twee handen van mijn kind naar de rots. En toen ik zo afbeet, tussen de jaren van water, wat inderdaad mij loopt. En toen die ogenblik terugkeek, zie ik er bij een smaal schreefje aan die rots. En de zin zei voor mij, dit is, prijs die Heer die nou poort. Smaal is die pad, nou is die poort, wat naar die leven leidt. Halleluja! En daarom wil ik u vanmorgen bemoedigen, geliefdes. Maak vanmorgen toch zeker, waarin is die op pad. En iemand vanmorgen nog niet met die Heer is niet. Ik wil u vanmorgen bemoedigen, wat mijn stem hoort. Daar is een stem van die wat roept die woestijn. Maar rijd die weg van die Heer en maak ze veilig. God roept jou vanmorgen, o lieve vriend. Prijs die Heer. Apostel Paulus praat in die woorden. Hij zei toen ze bekwaamde bouwmeester, heeft hij die fundament gelegd. En daar is niet een ander fundament als die ene. En zijn naam is Jezus Christus. Kom bouwen op jullie fundament, maar maak toch zeker hoe laat die bouwen. Dat hierdie dag voor die vanmorgen een geseënde dag zal wees. Een dag van liefde, een dag van vrede, een dag waarin die aangezicht van de Heer zal zoeken. Halleluja. Oh my God. Ik eer jullie morgen hier, Heer. Want hier is de werkelijkheid. Hier die dood en die overwin. Die prijs is betaald. Halleluja. Ik en u. Jou zit niet een verskoning niet. Daar morgen wanneer Jezus komt om zijn bruid te komen.